Het is hier een gezellige club en we hebben de meesten om ons heen en we kunnen het wel praten horen wat dat betreft. Maar het scharrelt ik steeds wel terug. Dus wat dat betreft hoeft je net te vervelen. Nota rent het op zich wel aardig terug, maar ja, het ben van die rieten. Hè. Ze krijgt eerst in één keer even een hele drukte, dan had het idee of moeten de banditskwallen waar je hellen worden. En nou, zag je dat vaak meerdere keren per dag haast van dat soort vlagen. Straks komen de meesten uit werk en dan scoren ze alle keer nog even aan. En dat was vaak via een nice aan, bedenken ze alle keer nog, we moeten nog even te stemmen. Dus dat ben vaak van die rieten. Hartstikke verschillende soorten verkiezingen natuurlijk. Hè? En soms is dubbele verkiezingen op een dag. En, nou, en deze wordt relatief makkelijk, zeg maar. Want dan hast één verkiezing. Dus ik vind met tellen dat toch krijgt even iets makkelijker.